Nou ja, ik vind eigenlijk dat elk kind een kinderkrant verdient. Even de hoofdredactrice van de krant ben ik ook Hanneke, uit Poster rolt. Ik woon hier samen met Bas en onze 2 jongens, Jimmy en Gies van 8 en 6. Het Roertje is de kinderkrant van de gemeente Roermond en de gemeente Roerdalen. Althans, dat wordt er verspreid. Ik vind het heel belangrijk dat kinderen hun stem kunnen laten horen. Hè. Het gaat vaak over de kinderen, maar dat ze zelf kunnen vertellen wat ze belangrijk vinden en hoe ze met bezig zijn, dat gebeurt niet zo vaak. Ik neem kinderen altijd serieus. Vaak als ze goed loesters naar kinderen vertellen ze zich stiekem meer als het ze wil. Het leuke van die kinderkrant is dat kinderen heel gretig zijn om hem te lezen. Het eerste wat ze doen is naar pagina 2, de moppen, raadsels en het stripverhaal. En dan gaan ze eigenlijk meteen zoeken, verkost dan ik erin of staat er in mijn zin wat ik ken. En pas als ze dat hebben gedaan, dan gaan ze echt lezen. Dan gaan ze kijken van ja, dit vind ik een leuk onderwerp. Dat je er zelf in kan staan en dat je over andere kennen die je bijvoorbeeld niet eens kent, kan dingen over lezen. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is om een verbinding te leggen tussen wat er allemaal in de buurt gebeurt en de kinderen. Dat ze er echt aan mee kunnen gaan doen, zeg maar. Ja, dat is wel iets hoe we met de provincie en eigenlijk alle grote mensen samen wel eens naar mogen kijken. Dat de kinderen echt aan het woord komen en hun stem kunnen laten horen.